Ja, dan wordt het nu spannend. Dan gaan we dus nu op bezoek bij nummertje 54. En daar woont Hennie Sipkema zelf. Oké. Goedemorgen. Morgen, hey. Dag, ik ben van Omroep Gelderland, Jochem van Gelder. Ja, ik heb het gezegd, Jochem van Gelder. Ja, ik maak een programma over de schoonste wijken van Gelderland. Ja. En nou ja, we zijn bezig met deze buurt en ik hoor constant uw naam vallen. Ja. Ja. Kunt u mij wat meer vertellen over het plein en over hoe schoon het hier is en hoe je dat allemaal doet? Ja, ik... Maar misschien wil ik even die jas aan en dan lopen we even naar het plein toe. Ja, is goed. Prima. Want dit is eigenlijk, het is de, we hebben het over de Johannesbrug. Johannesbrugmanstraat. En die loopt zo rond. Ja, en dat andere kleine pleintje daar hoort er ook bij, aan die kant. Dit is het grote plein. Dit is het grote plein? Ja. Je bent hier heel erg druk mee. Ja, nou ja, goed, ik doe het graag. Ik heb er de tijd voor. Ik vind we wonen aan een mooi plein en ja, de gemeente, of nu tegenwoordig heet dat dan BUHA. Die doen er wel wat aan, maar lang niet voldoende. Nee. He, ja, door bezuinigingen. Ik weet niet waarom. En daarom, ja, ik doe het graag. Nou ben ik hier natuurlijk ook een beetje voor de buurt en voor het pleintje. Maar ik ben hier vooral voor jou, ja. Hennie Sipkema. Ja, leuk. Ja. Totale verrassing. Ja, om eigenlijk je iets te overhandigen. Och. Ik niet alleen, maar de hele buurt. Het er wel over eens is dat, dat ik jou deze onderscheiding geef. Jongen, wat een eer zeg. En, ik ben er helemaal beduusd van. Het is een kleinood, maar het is wel gemeend. En hierbij verklaar ik dus Hennie Sipkema tot gulden Gelderlander. Alsjeblieft, deze is voor jou. 1, 2, 3, naar de koppie. Doe maar. Genieten van. Voor al je werkzaamheden, van harte gefeliciteerd, joh. Ik ben er helemaal benieuwd van. Dit is totaal niet verwacht. Nee, je gaat de geschiedenisboeken in als zijn de gulden Gelderlander vanaf ja, nu. En kijk eens, iedereen leeft mee en ik ben rondgegaan en iedereen was enthousiast over je. Dus je hebt hem dik, maar dan ook dik verdiend. Geweldig. Hartstikke bedankt.